Dankjewel. Nou, dan zullen we even zien of we nog in de buurt komen kennen bij de demonstranten. Meneer agent, vind je het goed dat een demonstrant even vrij? Mag je dat? Nee. Nee? Nee, dat mag je niet. Oh, dat mag je niet. Ik mag het net, maar die mensen bemiddeld zijn, mag je wel dan? Nog even naar de kant gaan. Ik ben duidelijk geweest. Oké, ja, je bent wel duidelijk geweest inderdaad. Dat is weer. Ja. Ja, ik moest weggaan. Ik denk vraag voor de grap eens een keer netjes aan iemand of je geïnterviewd wil worden. Normaal doe ik het maar gewoon. Ja. Maar nu inderdaad, ja. Nee, je moet het niet. Als wij weggaan, ik wil Dat is natuurlijk wel een gevaar met die camera, hè? Ja, dat wist ook niet. Voor het wist is het dumpel, hè? Ik zeg Kappelhof. Ik denk Kappelhof, maar ik denk België, hè? Want dit moet een zaak worden natuurlijk, hè? Dat ken je zo net. Klopt. Ja. Maar ja, ik snap het ook wel. Die politieman doet ook maar gewoon zijn werk, hè? Ik bedoel, Er staat evenveel politie als dat demonstranten staan. ja, ik ben een politieman, dat is niet wat zeker. Het is een goede dag voor de politieman, dit, hè? Die hebben een prettige vrije uren, of juist net. Dus met z'n compenseerd worden, maar denk ik dan. Ja, met belastinggeld. Dat is heel, hè?